Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, Thermee 2000, Fred Rompelberg Bicycle Holidays, Keram, New Energy Systems en Fennings Wooncentrum. Het is ongelooflijk spannend in de Ronde van Frankrijk. Op dit moment de renners zijn nog niet binnen, maar bijna wel. En het zal toch niet zijn dat Bauke Mollema de etappezege gaat pakken hier. Ja, we leiden met hem mee, want het is op zijn Mollema's. Hij schudt alle kanten op, maar het is nog 5 kilometer te gaan. En Sander, we hebben het gezien, hè? Het was 20 seconden. Het is 20 seconden en het blijft 20 seconden. Ja, ook na tijd nog? Ja, op mijn part is het maar een tiende van een seconde als hij zijn wiel maar als eerste over de streep drukt. Kom op, Bauke, jongen. Eraan. Wat wij heeft beloofd dat we in Polonaise gaan. Met de gasten naast ons, die kijken ook in spanning mee. Jaap Stalenburg, ook sportjournalist. Is dat een goed teken hoe het hier gaat? Het is fantastisch dit. En Gert heeft gelijk, al is het maar 1 seconde. Het is nu 12 seconden trouwens. Het gaat echt waanzinnig goed. Ja. Bart Brentjes, scherper dan ooit sta je ervoor. Hoe gaat het lukken hier, denk je? Nou, ik weet het niet. Met 4 ben je wel sterker als in je eentje, maar spannend is het zeker. Ja. Als een stoomtrein gaat hij. Oh, wat een bruggetje. Hè. Daar komen ze net aan, de stoomtrein die hier aankomt op het station in Simpelveld, waar we vandaag zijn, met Tour de Limbourg. Tour de Limbourg. Vol op het gas, laat alles maar los. Laat alle klokken maar luiden. Dan is hij weg, dan is het echt. Kijk nou, dat doet hij gewoon. Over de heuvels, dwars door het bos. Zo doen we daar in het zuiden. Voor die verreden, de zon op de knieën. Uur geeft vandaag kampioen. Zo doen we daar in het zuiden. Zuiden. Voor die verreden, de zon op de knieën. Uur geeft vandaag kampioen. Zo doen we daar in het zuiden. Aujourd'hui, nous sommes à Simpelveld. Ja, hartelijk welkom hier vanuit Simpelveld. Vanaf het perron van het stoomtreintje dat hier zojuist is even aangekomen, waar het natuurlijk ook echt van bekend is. En wat is het een ongelofelijke mooie wielerdag. En het kan nog veel mooier worden als Bauke Mollema het gaat redden. Zometeen daar veel meer over. Er wordt nog gekoerst in Frankrijk. Wij vertrokken gisteren vanuit Landgraaf bij het NK Mountainbike. En we zijn toen uiteindelijk aangekomen dus hier na een klein ritje in Simpelveld. Waar ook vandaag de bergomloop werd verreden. De grote beloften van de toekomst, die hebben zich hier al gemeld vandaag op de Huls. 21 keer maar liefst moesten ze de Huls omhoog. Over inspanningen gesproken. Wij kijken heel snel terug even naar het beeld in Frankrijk, waar Bauke Mollema dus bezig is aan een grote stunt. We hebben nog 2,5 kilometer te gaan. En Mollema heeft, wat zal het zijn, 10, 15 seconden voorsprong op 4 belagers die het niet altijd met elkaar eens zijn. Dit ziet er aardig uit, heren. Nu het commentaar. Gert, wat denk je? Ja, we hebben net ook al gezien. De voorsprong is volgens mij nog steeds groot genoeg. En dit wordt een memorabele overwinning van Bauke Mollema. Ja, de Bauke Mollema natuurlijk die hier was eigenlijk om zijn ploeg te ondersteunen in misschien wel een eindzege voor Contador. We weten dat Contador er doorheen is gezakt in de bergen, waardoor hij de Tour niet gaat winnen. Maar met Mollema nu in een vrije rol gaat hij voor zijn ploeg wel wat goed maken. Hij gaat absoluut iets goeds maken, maar wat hier gebeurt is gewoon fantastisch. Dus echt, dit is ook, je ziet ook dat het een fantastische tijdrijder is. Mollema wordt gezien als een klimmer, dat weet iedereen. Maar kan echt waanzinnig goed tijdrijden. Ja, dat komt vandaag op deze etappe gewoon bij elkaar. Ja, Bart Brentjes, gaat het hart sneller kloppen als je dit ziet in deze finale? Nou, dat is sowieso heel spannend, maar het ziet er gewoon heel goed uit. Ik geloof niet dat ze hem nog terugkrijgen. Want je zit nog 1,5 kilometer, dus zover is het niet meer. En ik denk dat ze hier achter ook naar elkaar gaan kijken voordat ze echt het gat dicht kunnen rijden. Dus ik geloof niet, ik denk dat het gewoon voor Bauke heel goed eruit ziet. Ja, we zitten hier dus in Simpelveld. En laat nou net vandaag op deze mooie Nederlandse wielerdag jouw ouders ook mee zijn gekomen vandaag, Gert. Ja, mooi hè? Uit Emmen. Helemaal uit Emmen. Met de stoomtrein? Ja, nee, niet met de stoomtrein? Niet met de stoomtrein, maar het is wel een eindrijden hoor, vanuit Emmen hier naar Simpelveld. Dan ben je een dagje bezig. Dan ben je wel een dag onderweg, maar die kijken natuurlijk ook in Drenthe. L1 iedere dag. Zoals het hoort, hè? Zoals het hoort. En die zeiden van Gert, we willen toch een keer daar kijken. En Sander Kleikers, jou wilden ze speciaal ontmoeten. Ja, precies. En laat dat nou net gebeuren op de dag dat Bauke Mollema de etappe gaat winnen. Want dan ziet het wel naar uit. Voor Mollema is het nog 700 meter. Ja, het is klaar. Het is nog een kilometer voor de achtervolgers. Het is klaar, hè?
is klaar. dit is helemaal mooi. Bouke, joh, doe de hand maar in de lucht. Dat gaat goed. Gaat hij redden. Ja. Vorig jaar pakte Tom Dumoulin 2 ritzeges, een tijdrit en die mooie bergrit op Arcalis. En vandaag gaat Nederland opnieuw scoren in de Ronde van Frankrijk. Met dus Bauke Mollema, die er eigenlijk zonder enige pretenties naar de ronde kwam. En hier gewoon de rit gaat pakken. Dit is wel het bijzonder. Dit is fantastisch. Ja, Kijk, kom op. Alles gaat mooi in de weer. Het lijkt wel of die berg oprijdt. Maar ja, dames en heren. Hier gaat hij horen. Bauke steekt de handen maar in de lucht. En we kunnen applaudisseren. Deze rit is voor jou. Ja, Daar gaat heel... Ja, kijk. Doe maar, jongen. Gooi ze maar in de lucht. En hij durft ze nog niet eens op. Nu gaat hij omkijken. Nu weet hij het. Hij kijkt ook naar achterop. Dat hoeft niet. Het gaat helemaal goed. Ja, kijk, hij schudt hem met zijn hoofd. Bauke Mollema won al eens een keer een rit in de Ronde van Spanje. En nu in de Tour is hij over de streep. En Mollema wint de rit hier. En nu is hij binnen. Ja, mooi man. Heel mooi. Schitterend. Ja hoor. Kijk. Ja, fantastisch. Daar komen ze aan. Ja, dit was niet bepaald poerenpoloeren van Bauke, hè? Nee, dit was die Helemaal poerenpoloeren niet, hè? vandaag. Heb ik wel gezien, waren wel weer renners die zaten te poerenpoloeren. Ja. Ook Froome heel even, hè? Ja, ook vroeger heel even. Jongen, dit is wel ook een hele... Deze etappe, daar wordt nog lang over gesproken. Hè. Ze hebben Froome aangevallen, er is van alles gebeurd. En Mollema met 2 handen in de lucht hier over de finish. Ja, dit is fantastisch dit. Kippenvel dit, echt. Ja? Mooier kan niet. Ja, dit is onwaarschijnlijk mooi. Maar goed, Jaap, je hebt al zoveel tours meegemaakt, als journalist zoveel hoogtepunten meegemaakt bij Gaat grote sportevents. Waarom krijg je hier kippenvel van? Nou, omdat, kijk, het verhaal Bauke Mollema is heel simpel. Of in die zin heel simpel. Hij rijdt dit jaar bij Trek. Heeft het daar niet altijd even gemakkelijk gehad. Want hij komt nu in een wereld terecht waar wel wat van de sporten geëist wordt. Er is intern ook best wel kritiek op hem geweest. Zeker toen hij de Ronde van Catalunya zomaar afstapt omdat hij slechte benen had. Nou, dat zijn verhalen waar Steven de Jong niet van houdt. En als je dan ziet hoe onwaarschijnlijk hij terugkomt. Want dit is geen gewone overwinning. Nee. Je kent zijn ploegleider goed, Steven de Jong. Je kent de ploeg überhaupt goed, omdat je dus regelmatig daar bent geweest. Je bent op trainingskamp geweest met die mannen. Ik ben in de Ronde van Catalunya en ik ben in trainingskamp geweest. Ik spreek de heren nog wel eens. En ja, Bauke die is natuurlijk... Kijk, Bauke is een fenomeen, maar dan... Ja, dat is ook wel eens iemand die vaak pech heeft of net de slag mist. En hij rijdt een beetje ongelukkig. Nou goed, misschien Gert het allemaal beter vertellen. En vandaag valt alles gewoon goed. Hij profiteerde van het ongelofelijke... Ja, de Bardet-Froome strijd achter hem. Hij profiteerde van de oneenigheid binnen Sky. Wat inmiddels niet meer een eenheid is, maar een soort allemaal BV'tjes. Alles zat vandaag mee. En dan die onwaarschijnlijke tijdrit die hij rijdt de laatste 20 kilometer. Dat is uniek. Ja. Hij moest wel wat laten zien. Een 20 kilometer in zijn eentje boksen tegen die 4 man erachter. Ja, het was echt ongelooflijk wat voor reserves dat hij nog had die laatste kilometers. Ja, in je eentje tegen 4 man. Maar ik denk toch dat de samenwerking achterin niet altijd even goed was. Ja. Ja, maar Bauke, weet je, vorig jaar hebben we gezien in de Tour de France heel lang, heel kort gestaan. De laatste paar dagen ging het even wat minder. Maar dan rij je een week later San Sebastian. En dat is dan een hele grote klassieker die hij dan wint. En dat had hij ook zo'nzelfde soort stunt, hè? Vlak onder de top demereren, reed hij ook solo naar de finish. Ja, die man die kan echt wel fietsen. Ja, het probleem met Bauke is dat hij vaak zo'n flegmatieke uitstraling heeft. Alsof het hem allemaal wat minder raakt en ach. Maar hij zal zeker een plan hebben gehad. Hij zal absoluut een plan hebben gehad. En vanmorgen heeft Steven de Jong al gezegd, dit is wel een ritje voor ons vandaag. Contador zal op scherp staan en Mollema heeft hij ook al genoemd. Ja, maar het die is er ook klaar voor. Het grappige is dat de journalisten vanochtend meteen, dit is een dag voor Contador. En toen zag je Steven aarzelen van ja, ik denk eigenlijk meer van Mollema. En daar werd toen een beetje vreemd op gereageerd, maar je ziet wat er gebeurt. Ja, hoe knap is het als je dan toch op de afspraak ook bent, hè? Op het moment dat het wordt aangekondigd van tevoren. Ja, nee, kijk, laten we één ding vaststellen. Als je naar de ploegleiders kijkt, is Steven tactisch denk ik misschien wel de beste. En ook in het motiveren van mensen. En die werkt ook. Steven is iemand die net als in het verleden, het is een rare vergelijking. Ik weet dat bijvoorbeeld schaatsschoot Gerrit Kemkes. Hij werkt echt volgens een plan en een planning en alles is strak georganiseerd. Zoals het vroeger bij Peter Post ging. Ja, maar organisatie is natuurlijk belangrijk, maar bij zo'n zege, je moet ook niet de ploegleider overschatten in dit geval. Dit is toch wel de kunst van de renner geweest? Het is de kunst van de renner geweest, maar het is ook het zien van of een renner op het moment goed genoeg is. En of hij het in huis heeft. En ja, en Mollema die zat daar heel dicht tegenaan. De afgelopen dagen zat hij er steeds bij en net niet. En dan weet je dat er bij Mollema een keer zo'n explosie komt als vandaag. En het is fantastisch. Ja, hoe groot is de rol van de ploegleider in het succes van deze?
Ja, ik ben meer met James. Ik denk niet heel groot. Ik denk dat het vooral koersinzicht is van Bouke zelf. Juist de ontsnapping zit in het begin. En weten wanneer je moet gaan. Ja, dat is een gevoel Dat ging wat wel je... vroeg. Ja, maar ik denk, wat Gert ook zegt, vorig jaar in San Sebastian natuurlijk zo'nzelfde scenario. Hè? Een klim met 20 kilometer voor het einde, een lange afdaling. Dan kan hij snelheid houden, Ja. een beetje herstellen misschien. En dan het grote plaat erop op het vlak en dan zijn tijdrit, zijn capaciteiten naar voren laten Ja, maar komen. ik denk in die zin wel vroeg, maar ik denk ook dat hij wel zag dat die groep, dat daar zoveel onderlinge strijdjes werden uitgevochten Ja. en de mensen naar elkaar aan het kijken waren, dat hij dacht van, hoe langer ik in die groep blijf, hoe moeilijker het wordt. Ja, zeker. In de groep der favorieten gebeurde ook van alles vandaag. Het klassement lijkt verder niet heel groot veranderd. Maar dat zag er heel even anders uit. Froome had een technisch probleem. En vervolgens moet hij als een gek in de achtervolging, maar zijn grote meesterknecht, tussen aanhalingstekens Landa, die was pleiten. Ja, Die hebben wel een probleempje daar. ja, Landa was pleiten. Die zat dan met de favorieten gewoon mee. Dat klopt. Alleen we hebben een paar momenten later Landa ook zien wachten. Dus ik denk dat er een paar in de ploegleidersauto zijn ontploft. Dat vind ik nu wel jammer. In de klassiekers zien we toch altijd van die cameraatjes Ja. in die ploegleidersauto's. Dat had je En wel dan willen zien, hè, wat daar gebeurd is. Landa, als je nu niet heel snel in de remmen knijpt, trek dan ik je kop eraf. trek je kop eraf, Ja, dat op zijn denk ik. raas. Ja, maar zoiets. Maar ik denk dat alles moet natuurlijk in het teken staan voor Froome. En je kunt dan toch zien dat Landa doet op een later moment wel wachten. Ja, En dan trekt hij uiteindelijk... mee. En toen was er ook heel veel gepraat al onderling, hoor. Ja, ja. Kijk, Froome, iedereen denkt dat die Froome een robot op de fiets is, maar hij was vandaag een aantal keren behoorlijk in discussie met zijn ploeg. Ja, ook een keer met Nieve. Toen moest Nieve, Froome zeker. zelf een gat dichten terwijl Nieve bij hem in het wiel zat. Ja. Toen zei hij nog van, hey vriend, moet jij niet voor mij rijden misschien als Ja, knecht? het ziet er natuurlijk ook heel raar uit dat jij de kopman bent en dat de knecht bij jou in het wiel zit. Moest jij niet flikken vroeger, hè? Weet je, Bij Van Poppel. Ja, weet je, jongens. dat ik zei van, dat ik achter Van Poppel ging fietsen en Van Poppel voor mij. Ja, volgens mij moet het dan net andersom. En dat was vandaag. En Froome, die deed zich daar echt over opwinden. Ja, terecht. En als je ziet, Landa heeft gewoon echt een eigen agenda. Die was voortdurend met zijn toekomstige ploegmaten van Movistar in de slag. En dat zag er heel raar uit. Ja, Weet je wat essentieel is, denk ik, op dit moment? En dat gaan de komende dagen in de Alpen nog wel serieus worden. Hij mist een type Poels. Zo iemand die gewoon blind loyaal is, die keurig bij hem in de buurt die blijft. altijd bij hem blijft. Altijd bij Wat er hem ook blijft. gebeurt. Wat er ook gebeurt. Ja. En deze heren die hij nu bij zich heeft, ja, dat zijn privé-BV'tjes. Ja, alleen het probleem is natuurlijk, was Poels goed Ja, genoeg? Poels is Dat weten we geblesseerd. natuurlijk niet Poels, zeker. dat weten we niet zeker. Maar het gaat om het type renner wat Ja. hij mist. Wat we wel hebben gezien ook vandaag is misschien ook wel de power van de Franse ploeg van AG Desert. De ploeg van Romain Bardet. Die op een gegeven moment ook op jacht waren naar een forse aanval. Met 8 man zaten ze in één keer in de klim van voren. Dat geeft wel aan dat die ploeg misschien nog wel, dat Bardet misschien nog wel de grootste uitdager gaat worden straks voor Froome. Ja, ik denk zeker dat zeker een van de kanshebbers is. Ja. Ja. En de Alpen moeten er nog aankomen, dus er gaat nog wel wat gebeuren. Want daar speelt wel straks mee in week 3 de kracht van de ploeg. Hè. Precies, ja. Astana Ja. is zwaar gemankeerd. Ja. Bij Sky rommelt het intern. Daar kunnen we linksom Ja, rechtsom moeilijk over doen, maar dat is zo. Ja, wat ik niet begrijp bij Sky is dat ze dat niet op één lijn kunnen trekken. Dat ook die renners dat niet kunnen scheiden. Nou, de Spaanse Ongekend is dat met eigenlijk. maar dit jaar of was het Nou, vorig jaar zeker, gaan er rijden. is iets aan de hand. Dus Landa en Froome en Landa en Sky. Ja. Er gaan geruchten over Movistar. Maar je ziet dat Landa gewoon echt zijn eigen Tour de France rijdt. Volstrekt Ja. niets aantrekt van wat er in die ploeg gebeurt. En het grote gevaar, je zegt dat terecht Bart, zit in dat collectief. Dat als je de ploeg van Bardet is op dit moment collectief eigenlijk bijna net zo sterk, zo niet sterker als Ja. Sky. En dat wordt de komende dagen heel spannend. Ja, ik denk dat de ploeg sterker is. Sterker, Weet je hebt Kirienka en zo, die zakken wel vrij snel erdoor. Hè? Die doen een kopbeurt en die hangen al vrij snel. Dat duurt een kilometer, maar als je... Ja, Nase was het toch. Ja. Ja. Die rijdt daar een partij op kop. Dat ik denk, je poten moeten er nou wel van afbreken. Maar die bleef maar doorrijden. Bleef maar doorrijden, kilometers lang. Ja. En dan zit er dan gewoon een treintje van 7 hele goede renners Ja. voor die Bardet. Ja, we gaan het echt nog meemaken, Kijk, hoor. Froome zelf is niet minder goed of slecht dan de voorgaande jaren. Maar alleen toen had hij een ijzersterk collectief om zich heen. Nou, en dat ijzersterke collectief, dat bestaat op dit moment niet meer. Het zou wel kunnen misschien dan dat op zo'n rustdag het wel heel gelegen komt nu om eens met elkaar te praten. Dat zou wel gebeuren. Bij Sky kan ik me voorstellen. Nou, ik denk wel dat het nodig is, ja. Ja. En ik Maar hoop er dat speelt daar meer, hoor. Maar ja, Ja, hoe kun je bent zelf ook, je leidt een ploeg. Hoe kun je een ploeg weer bij elkaar krijgen op die termijn? Jongens, het is nog Ja. 1 week en hier draait het om het hele jaar. Ja, ik weet niet.
duidelijke afspraken maken. Maar ja, als de renners zich tijdens de wedstrijd zich er niet meer aan houden, ja, dat wordt wel heel lastig. Ja. Je kan sancties opleggen. Misschien, dat kan al in de Tour, dat kan na afloop of met contractuele afspraken die de renners met het team hebben. Je kunt dus als ploegleider zeggen, ja, dit heeft echt zware gevolgen voor het contract dat je bij ons hebt. Ja, of de laatste seizoenen van het jaar wat je nog wil rijden. De grootste muiters zijn elders onder het dak. Ja, of je wordt niet meer opgesteld. Ja, bijvoorbeeld, ja, dat soort dingen, ja. Maar het Ik speelt, weet niet of het... speelt veel meer natuurlijk. Hè? Ja, waarschijnlijk wel. Kijk, ja. wat op dit moment... Maar hoe krijg je het weer recht? Ja, nee, maar het spelen dingen die heel moeilijk op korte termijn recht te zetten zijn. De Duitse televisie en dezelfde verslaggever die ook de Russen qua doping aan de schandpaal genageld heeft, houdt zich op dit moment bezig met wat zich heeft afgespeeld achter de schermen bij Sky qua doping. Er loopt een onderzoek van het Engels parlement. En dat onderzoek komt half augustus uit. De Engelse pers die hangt echt in de nek van Brailsford, de teammanager. Er is daar sowieso heel veel onrust rond de ploeg. Kijk, en... ja, dat kan ik nu zeggen, dat in maart, april Mollema die calculatie al maakt. Van Sky zal niet goed zijn, want er is te veel reuring rond die ploeg. Nou, als het al zo lang allemaal loopt, dan krijg je dat niet op korte termijn recht. Ja, nou, er is wel werk in de winkel daarvoor, voor Servas Knaven in ieder geval morgen. Nou ja, als er één iemand dat ook goed recht kan zetten, dan is het wel Servas Knaven. Waarom? Dat is een rustige jongen en die kan heel goed met die mannen praten. Die kent die mannen ook door en door. Voldoende overwicht ook bij al die sterretjes? Nou, ze kunnen die in ieder geval goed uitleggen naar de pers toe, vind ik. Want ik vond Servaas gisteren al, zei hij van ja, dan gebruiken we Landau als tweede man in het team. En we schuiven hem vooruit en toch als een soort tweede pion. Alsof ze het bedacht hadden. Ja. Maar uiteindelijk krijg je zijn eigen kansen. Dat was heel sterk op, Bart. Ja, dat vond ik ook, ja. Maar ik denk wel dat voor heel veel mensen heel vertrouwd overkomt. Ja, communicatie is heel erg belangrijk. Alleen het daar. vervelende voor Servaas was dat die beelden die bij de bus gemaakt werden, waar Froome en Landa het met elkaar aan de stok kregen, deuren die dichtgesmeten werden, een iets ander verhaal vertelden. Ja, precies. Ja, dat is het nadeel. De Nederlanders waren goed vandaag. Dat hebben we gezien. Natuurlijk met Mollema op 1. Maar we zagen ook veel mensen in de aanval. En we hebben ook gisteren en vandaag ook een hele frisse debutante gezien. Met Lammertink vandaag die op mee zat. Maar ook gisteren al met Mike Teunissen. Dat moet vooral de ouders van Mike dan weer heel erg goed hebben gedaan. Die deze ronde mee zijn om Mike aan te moedigen langs de kant van de weg. En dus waren Kim en Bas eens even met de ouders van Mike op pad. Spannende dag voor de ouders van Mike Teunissen. Ze hebben hem al zien fietsen, maar vandaag kunnen ze hem ook spreken, vlak voor de start. Het is natuurlijk heel erg mooi voor Mike en voor ons, onze eerste Tour. Dat hadden wij 3 weken geleden niet gedacht. De ouders van Mike reizen hun debuterende zoon achterna in de camper en ze kunnen hun geluk niet op. Het is wel iets waar je al heel lang op gehoopt hebt. En wat anderen ook altijd vragen als ze horen dat Mike fietst, van fietst hij dan ook de Tour? Ja, en nou kunnen we dus eindelijk zeggen, ja, Mike fietst de Tour, hij zit erin. Even zoeken naar de bus van Mike en daar krijgen ze de pasjes om bij de renners te kunnen komen. Hallo! Hoe is dat? Goed hè? Hey Edje. Goeiedag. Eens kijken of we hem kunnen vinden. De renners hebben teambespreking voor de start en dat betekent wachten voor de ouders. De deur is dicht. Ik hoop dat hij dadelijk naar buiten komt. Hey, kerel! Nee, dat hoeft niet. Ja. Mike gaat zich klaarmaken voor de start en Martin en Anita hebben nog even tijd om na te genieten in een Frans dorp. Nou, ik vind dat gewoon geweldig dat iemand van 24 jaar aan de Tour mag deelnemen. En dat zijn jongensdroom nu al uitkomt. Is het ook een beetje een vadersdroom? Moeilijke vraag. Om de Tour in ieder geval te volgen als Mike meedoet, dat is wel een echte droom, ja. Ja. Een droom van al heel veel jaren. Al dus Martin Teunissen, de vader van Mike. En vooraf werd er wel gezegd van, is het niet veel te vroeg voor Mike om een ronde van Frankrijk te rijden? Kan hij dat überhaupt wel aan? Nou, dat heeft hij wel bewezen in deze ploeg. Absoluut. Ik vind het nog steeds onbegrijpelijk dat
dat hij zo makkelijk weg kon bij Lotto Jumbo. Want Mike is gewoon is een groot talent. Ja. Ja, mooie kans voor hem wel. Ja, prachtige kans. Hij maakt ook meteen een hele frisse indruk. Het is niet zo'n jankert. Ja. En het is een hele fijne tour om in te rijden voor de ploeg. Mooie overwinningen. 2 overwinningen en een bergtrui. Ja, kan niet beter. Ik vind het sowieso leuk om naar die ploeg te kijken. Kijk, je ziet dan wat een overwinning van Tom Dumoulin en de Giro voor een ploeg doet. Ik was afgelopen week op het trainingskamp van Tom Dumoulin en Sam Oomen en anderen op La Plagne. En dan zie je dat daar een soort, daar is een flow in die ploeg ontstaan. Dus het lijkt wel alsof ze 20 centimeter groter zijn, bij wijze van spreken. Dan zie je dat uiteindelijk zelfs nu doorwerken werken in de Tour. Ja, maar dat zie je vandaag weer. Hè. Weet je, Bakil gewoon goed. Matthews was mee, Geschke was mee. Gewoon 3 man mee in die kopgroep. Maar ook van Matthews, hè, vandaag weer werken gewoon voor Bakil. Ja, dat is gewoon supergoed. Dat klopt allemaal bij die ploeg. En, het is voor een debutant heel prettig. Jij debuteerde in de Tour en jullie gingen meteen... Ja, wij wonnen gelijk... vrij succesvol. Ja, wij wonnen de proloog. En de volgende dag won Nico Vroeven de eerste etappe. Dus we waren 2 dagen aan de gang. Dus dag aan de gang. Oké, Nico heeft ook wel wat gewonnen. En wij hadden 2 etappes gewonnen. Dat brengt heel veel sfeer in de ploeg. Ook als debutant lijkt me lekker van, oké jongens, ik zit wel goed hier. Er is geen druk op dat moment meer binnen die ploeg. Daar valt het dan vanaf. En Mike heeft gisteren natuurlijk een wereldpartij gereden. Fantastisch. Hè? Als jij zo diep in de finale nog op kop kunt fietsen in zo'n zware Tour de France... Want dat moeten we ook niet vergeten. Het is nog een jonge kerel. Maar we zitten al in de laatste week van de Tour. En als jij dat dan nog kan. In zo'n etappe als wat we gisteren hebben gezien. En je loopt zo Matthews naar de overwinning. Ja, dan ben je echt een hele grote coureur. En dan hebben ze ook nog talenten die nu in Frankrijk aan het trainen zijn. Dus ik verwacht van Sam Oomen. Als die volgend jaar het jaar daarna aansluit. Die gaat ook dit soort dingen doen. Hey, en de basis ligt aan het crossen. Dat moet jou wel goed doen. Misschien niet op de mountainbike in dit geval bij Mike. Maar wel natuurlijk echt een veldrijder. Ja, dus mooi, een mooie carrière hoe hij het zo bouwt eigenlijk. Dus beginnen in het veldrijden. En daar successen gehaald. En dan de overstap naar de weg. Natuurlijk heeft hij dat wegwielrennen altijd wel gecombineerd. Maar de laatste jaren heeft hij... Had jij het verwacht, Bart? Ja, ik denk wel dat het een heel groot talent is. Hij heeft heel veel capaciteit natuurlijk op fietsgebied. Maar ja, je moet het wel waarmaken, je moet die kans krijgen. Maar ja, hij bewijst ook om in die tourploeg te zitten. En dat is al een hele selectie denk ik die je moet doormaken. Maar hij laat het ook zien gelijk. Hij kan het ook aan. Het is 3 weken wedstrijd, dus... het heeft nog niks geleden in mijn ogen. We gaan even schakelen naar het livebeeld. Waar Bauke Mollema nu op het podium komt in Le Puy-en-Velay. Waar ook een rustdag is. Wat heb je dan een heerlijke rustdag zeg. Als je nog de lippenstift van de dames op je wangen krijgt. De handen gaan de lucht in. En dan krijg je deze etappe zeker de mooiste uit zijn carrière. Ja, dit is echt kippenvel dit. Kijk, Bauke hebben natuurlijk fantastische Tour de France altijd gereden. En nu is dat niet meer voor het klassement. En moest kijken hoe die man kan aanvallen. Zal ik nu eens wat over het klassement en Bauke? Weet je wat dan grappig is? Bauke heeft ik heb in maart een heel lang interview met hem gehad. Waarbij hij aangeeft dat hij een scenario heeft voor de toekomst. Nogmaals, ik citeer hem dan zelf. Waarbij hij zegt van ik rij nu eventjes... deze Tour in dienst van Contador om te kijken hoe je eventueel zou moeten winnen. Strijd voorin. Nou, je heeft niet veel van geleerd. Let op jongens, let op. En volgend jaar wil ik zelf voor het podium. Vond ik eigenlijk wel een hele mooie. Ja, dat is wel heel mooi. Maar ik denk dat de wijn nou ook anders gedronken wordt. En dat smaakt voor Bauke ook anders hoor. Want dit vergeet hij niet snel hoor. Want dit weten wij over 30 jaar, weten wij deze etappe nog hè. Ja, 30 jaar? Ja, dit vergeten wij ons hele leven niet meer. Nee, dat is zo. Hij heeft echt iets bijzonders gedaan. Kijk, als jij gewoon iedere etappe die je wint in de Tour is heel bijzonder. Maar Bauke, deze solo met een aantal renners achter jou die gewoon volle bak rijden. Nou, dat spreekt echt wel tot de verbeelding. En niet de minste erachteraan zeg. Ja, wat zou hij liever kiezen? Een etappeoverwinning of top 10 klassering? Dan bedoel ik niet top 10. Heeft hij gedaan natuurlijk. Nee, dat bedoel ik. Hij heeft een duidelijke visie dat die top 10 interesseert hem niet. Hij gaat niet meer zoals vroeger hele team opofferen om achtste te worden. Hij wil etappen en hij wil kijken of hoe ver hij komt bij de plaats op het podium. Lukt dat niet, dan gaat hij voor de etappe. Ja, maar met alle respect, hè. Weet je, Bauke Mollema vandaag gewonnen. Dit is ook iets echt wat hem ligt. Maar als hij echt in de bergen komt en gaat er echt om, dan is Bauke altijd een volger. Snap je? En dan denk ik, weet je, top 5 misschien, dat zal nog net gaan, maar top 3. Dat zie ik Bauke zo niet doen. Ik zie hem veel liever koersen. Nou, het gaat om het eigen ambities zijn, hè. Ik ben het wel met je eens namelijk, Gert. Ja, hij moet heel erg aanklampen. Hè? Hij kan heel lang volgen, aanklampen.
Maar als ze nog een keer gas geven, dan moet hij meestal op zijn eigen tempo. En dan komt hij wel ver. Maar vandaar je vraag, is het niet mooier om 2 ritten te winnen in de Tour dan in het eindklassement 4e of 5e worden? Ja, misschien moet je daar voor kiezen op een gegeven moment. En daarbij misschien een goede knecht zijn. Wat Geesink gedaan heeft. Ja, dat denk ik wel. Ja. We zitten hier in Simpelveld en zoals gezegd, vandaag was hier het bergcriterium, de bergomloop. Daar ga je 21 keer de huls op. Even voor de kenners. Ik ken hem wel, Dat doet wel pijn, hè? 21 keer. Die doet met de auto wel pijn. Ja. Gert? Ja, dat 1 keer. Je kijkt mij weer aan, jongen. Ja, 1 keer doet voor mij alweer. Ik denk dat een van de zwaarste criteriums van Nederland is. Ja. Mag ik het criterium nog noemen? Ja, dat is gewoon... Nee, dit is een serieuze wedstrijd. Ja, een serieuze wedstrijd. Waar bijvoorbeeld nog niet zo lang geleden Mathieu van der Poel won, maar waar echt een hele grote namen hebben gereden. Win je bijvoorbeeld de bergomloop hier in Simpelveld, dan word je een grote. En dan kom je even later wel in beeld in de Ronde van Frankrijk. Dat is ook het doel dus voor die starters, die jonge gasten die vandaag aan het vertrek stonden om 21 keer de huls op te gaan. Het is een fraai beeld in het heuvelland rond Simpelveld. Hoewel het parcours maar een kilometer of 5 is, gaat het op en af. En vooral die vervelende Remigiusstraat maakt het criterium erg zwaar. Ja, ik was hem eigenlijk bij de eerste keer al zat. Want het is echt een hele zware berg. Maar op het laatste kon ik gelukkig nog net doorheen komen. Nou, ik denk dat het de zwaarste koers is van heel Nederland. Want als nieuwelingen 16 keer de Hulsberg op moet met 1 kilometer afstand à 10%. Nou, dan weet ze genoeg, dan is dat ongeveer toch wel 17 kilometer klimmen. Die staan er op het hoogste treetje. Die hadden de beginfase van de wedstrijd ontzettend moeilijk. Om hier in Simpelveld te winnen moet je dus gewoon goed zijn. En het staat bijna garant voor een goede toekomst. Bijvoorbeeld Maurits Lammertink, dit jaar rijdend in de Tour, won hier 3 jaar geleden. En Mathieu van der Poel die won al meerdere keren. Vandaag is het de beurt aan Victor Broeks, Amsterdammer. Dus voor hem wacht een mooie toekomst. Ja, ik zag wel dat er een paar mooie namen tussen stonden. Dus ik hoop dat ik ook die kant op kan. Tom Dumoulin hebben we wel eens gewonnen hier? Nee, Tom heeft nooit hier gewonnen. Maar hij is wel derde geweest. Daar had hij ook gereden. 2 mannen van BMC 3 jaar geleden. Die rijden nu alle 2 in de Tour. Dus ja goed, er zitten toch knappen bij. Ook jij hebt dan de ambitie om straks in de Tour te rijden? Ja, natuurlijk. Dat is uiteindelijk iedereen's droom. Ja, goed, en beginnen misschien hier dan, hè? Ja, misschien. Ik hoop het. Goed nieuws vanuit de organisatie. Er is een nieuwe hoofdsponsor en daardoor blijft de bergomloop ook de komende jaren op de agenda staan. En dus kan in dit gehucht in Bossenhuizen ook volgend jaar de vlag weer uit. Ja, dat zijn de mannen dus die we in de toekomst gaan zien. Ja, juist over explosiviteit gesproken. Dit gaat op en af en op en af. Ja, dit is gewoon niet meer leuk eigenlijk. Ja, er zit gewoon geen herstel in. Dus omlaag rijden en weer terug omhoog. Ja, dat is echt, ik denk gewoon het zwaarste klimcriterium van Nederland. Ja, en vandaar dat hier ook mensen komen scouten van goh, wie rijdt hier heel erg goed. Die moeten we in de ploeg als stagiaire gaan opnemen. Ja, ik denk, als ze zeggen Mathieu van der Poel al een paar keer gewonnen daar. Ja, Lammertink, won 3 jaar geleden pas. Dat zijn klasbakken. Laag mee in de aanval. Ja, goed. Die rijdt deze Tour ook goed. Hè? Dat is wel, we hebben het er niet zoveel over, maar dat is ook gewoon een jonge kerel. Het is ook gewoon supergoed dat je zo'n dag als vandaag, dat je dat nog kan, hè? Om in de aanval te gaan. Want de meeste renners, die zitten vandaag zo dood als een pier op de fiets al vanuit de stad. Ja, en als je dan nog gewoon de benen hebt om dat te doen, ja, dat betekent dat onze jonge mannen, ja, die doen het gewoon erg goed. Ja, dit zeker, want ik denk dat Lammertink een van de grootste talenten is. Maar laat het vandaag ook, ik vond het ook van Baarle zag ik weer voorin. Alweer. Ja, maar die baalt ook een beetje dat hij van zijn ploeg niet helemaal vrij mag rondrijden. Ja, daar wilde ik naartoe. Ik denk dat die dus bij de verkeerde ploeg zit. Ik denk dat Dylan van Baarle, als ik dan Richard Plugge een dringend advies mag geven, haal hem bijvoorbeeld een Lotto Jumbo en geef hem een targetrol. Of bij Sunweb of waar dan ook, maar die moet niet blijven waar hij nu zit. Ja. Eens, Gert? Ja, nou ja, goed. Ik weet niet of Richard Plugge kijkt trouwens. Ja, weet je, hij zat al aan tafel, ik denk dat hij kijkt. Okay. Live. Ja, Nederlandse renners in Nederlandse ploegen, dan klopt mijn hart altijd sneller. Hè? En als ik dan Van Baarle heb zien fietsen in het voorjaar, wat hij in de klassiekers die heeft ballen, joh. Die heeft courage. Hup, die gaat. Ja, wat mij betreft, Richard, even bellen. Oké, geregeld. Dat regelen we gewoon aan deze tafel. Dat is heel makkelijk. En anders bellen we hem zelf wel eventjes. Gisteren zaten we in Landgraaf bij het NK Mountainbike en zagen we bijvoorbeeld Erik Dekker bij de Masters winnen. Ik dacht van ja, als die Brentjes had meegedaan, had Dekker nog een aardige tegenstander gehad. Nou ja, zie je dat niet meer zitten, zoiets? Maar dan moet ik eerst meedoen. Nou, nee, het zie ik niet zitten om mee te doen. Maar, want daar ben je te groot voor in de sport. Nou, je kunt nog 40 jaar meedoen.
Ja, maar... geweest? Nou, ik heb wel heel veel, de laatste week echt heel veel getraind, zeker met het team. Hoogtestage gedaan. 2 weken in Andorra gezeten op 2000 meter. Kan je ze pijn doen? Ja, hoor ik wel eens. Nee, ik hoor wel eens van ja. Nou, ik kan ze wel pijn doen, maar op de verkeerde momenten. Nee, ze trainen heel gericht en ik kan heel veel trainingen met hen meedoen. Maar als ze echt gewoon hard fietsen, nee, dan ga ik ze lang niet meer bijhouden. Ja. Maar ja, nee, die tijd... mijn eigen wedstrijd, Brandjes Challenge, zo het Nederlands kampioenschap marathon, mountainbiken, dat doe ik wel. En in Zuid-Afrika? Zuid-Afrika, Cape Epic, Brazil Ride, nog een keer een meerdaagse in de Alpen, ieder jaar. Maar Cape Epic, daarvan zei je dit jaar nog in Zuid-Afrika, dat zijn eigenlijk 8 ritten achter elkaar. Je noemt dat eigenlijk 8 bergritten in de Tour. Ja, weet je en dan denk je, dat stelt niet veel meer voor. Cadel Evans met George Hincapie, die won bij de Masters. Dus, dat is een redelijk niveau. Ik denk dat we hebben 3 jaar op rij gewonnen. Dus ik rijd met een Braziliaanse collega dan. Die wedstrijd rijden met z'n tweeën, met een partner. Ja. Dus je moet samen starten, samen finishen. En Cadel Evans en George Hincapie wonnen dit jaar, wij werden derde. Dat was een behoorlijke competitie, ja. Ja. Dat betekent dat jullie wel redelijk in orde zijn, vooral jij, volgens mij. Voor mij zit er ook geen gram vet meer aan, hè? Nou, wat ik zeg, ik heb best veel gefietst, maar om een Nederlands kampioenschap Masters mee te doen, nee, dat hoeft voor mij niet meer. Nee. Onlangs, Gert, jij vertelde me een goed verhaal, dat je meedeed aan een criterium, mountainbike. Ja, street race. Street race. Ja, dat was Bart ook. Was hij ook, hè? Ja, ik dacht, was uitgenodigd, oud-profs allemaal. Wat is street race? Ja, dat vroeg ik mij eigenlijk ook af, maar ik dacht dat street race is eigenlijk mountainbiken in de stad. Ja, dus, maar oké. Ja, dus, dus dat lijkt is een ook best parcoursje wel aan. Ja, een technisch parcours. Ja. Hè? Veel draaien en keren, een zandbak, wat over een kar heen met pallets. Ja, maar Bart, maar dat wist ik dus niet. Maar ze zei street race. Ik dacht, hard Zei racen. Jacobs, wil je meerijden? Ja, Leuk. ik zei, nou, mooi. Maar dat is super technisch, hè? Ja, en toen zeiden ze tegen mij, ben je nog zo goed dat jij met die mannen mee kunt? Want dan zien we jou graag op het podium. Moet je Jij vol fietst gas ook best geven. veel, toch? Ja, dus ik zeg, ja joh, tuurlijk joh, dat kan. Ik ben hartstikke goed getraind. Jij rijdt podium. Ik zeg, doe mij maar een trui aan met een sponsornaam erop en dan... ik ben je man, hè? Drenthe 200, die heb je ook gedaan, die heb ik ook, en dat ging heel Diana, goed. toch? Nee, die stond er niet op. Ja, maar Sander, ze vertrokken... Echt, na 100 meter stond ik in de zandbak en ik stond gelijk geparkeerd. Toen hadden ze En hij is net er doorheen. Toen hadden ze een heuvel gebouwd en moest ik al van de fiets af. Van het heuveltje af, een kombocht. Die mannen gaan vol gas erdoor. Stond ik stil. Ja. Maar die organisator, die denkt, dat gaat helemaal niet goed met Jacobs. Dus Want die haalt het podium zo niet. Nee, dus na 2 rondjes, ik zeg... Joh, ik ben kapot, hè. Het is helemaal over en out. Super intensief. Dus heel het aanzetten, remmen, hè, en vooral dat intervallen. Ja, dat killt je gelijk na 2, 3 ronden. Weet je had daar een soort obstakel. Weet je, daar sprongen die gasten gewoon overheen. Toen dacht ik van, wat gebeurt hier? En ik moest zo... zigzaggen. Ja, Sander... Toen heb je de organisator gezegd van, kun je me alsjeblieft van het podium afhalen? Want ik zeg van, dit haal ik niet, dit haal ik niet. Zijn daar beelden van? Ja, dat hoop ik niet. Mooie Lucky TV. Dus ja, dat is echt wel Lucky TV. En zeker als je dan de beelden ziet van Bart. En je ziet dan Gert Jacobs daar rondrijden. Dan denk je ook, ja, die kan er niet zoveel van. We gaan naar Kim en Bas in Frankrijk. U weet, we hebben daar in Frankrijk dat Tour de Limbourg tenue meegenomen voor de grote handtekeningen. En we hadden al de wereldkampioen en we hadden al Froome en ga zo verder. We waren op zoek nu naar de man uit Halen. Toch ben je dorpsgenoot van jou. Ja, uit Halen zeker, ja. Ja. Onze Frans, Bas. Als voormalig laatste Limburger die een toeretappe won. De winnaar van de... Nee. Voormalig, toch? Ja, maar niet de laatste Limburger. Nee, voormalig. Nu niet meer. Ja, nee, ik wou zeggen, want Tom heeft nog gewonnen. Ja, dat bedoel ik ook. Ja, maar die telt eigenlijk niet mee, hè? Die is buiten de categorie. Hè? Ja, was jij ook in jouw tijd, hè? Zo goed was ik bij VAR niet. Hoe lang is het geleden dat jij een handtekening hebt moeten zetten bij Wieman? Bij jullie? Nee, gewoon. Nou, vanmorgen nog. Ja? Wie dan? Moest de rekening betalen, totaal. Nee, dit is het shirt van Tour de Limbourg. Alle grote namen staan erop, inclusief Froome. Poort, Dylan. Ja, zet hem maar waar jij wil. Goed strak trekken. Vereeuwigd op het shirt van Tour de Limbourg. Dankjewel, hè. Goed zo. Goed door. Kim, niet je beurs vergeten, hè. We brengen de volgende keer hou ik hem, hè. Hou ik hem gewoon zelf.
Ja, Frans Maas had het tegenover Kim Langenslag, want vorig jaar waren ze bij de bus en waren ze portemonnee, alles kwijt, paspoort. En Maas vond het was wel netjes om dat weer voor hun te bewaren in de bus, dus vandaar die opmerking. Een volle neef van je? Ja, de moeders waren zusjes, dus ja, Frans heeft vroeger heel veel bij ons altijd gespeeld in de tuin. We wonen niet zo heel ver van elkaar. Samen fietsen ook? Samen fietsen, heel veel, ja. Ja, ik denk dat ik een stukje van mijn hardheid wel van hem geleerd heb, vooral 's winters. Voor het mountainbiken nog altijd veldrijden en dan maakt het elkaar het leven zuur in de Leudal. Ja. De hele winter lang. En jij koos op een gegeven moment voor het mountainbiken en hij ging echt definitief voor de weg. Ja, zo gaat het soms in je carrière. Als je dingen heel goed kan en het mountainbiken lag me gewoon heel veel beter als en het veldrijden of het wegwielrennen. Ja, dan ga je gewoon die kant op. Ja. Jaap, je hebt enorme ervaring als sportjournalist, bent bij alle grote evenementen geweest. En dat zien we ook ieder jaar, zien we jou overal weer ergens verschijnen. Toch, je hebt zelf dit jaar een kleine, een forse setback gehad, een gezondheidssetback. Klopt. Wat gebeurde er met jou in december? Ik heb in december een hersenbloeding gehad en dan kun je twee kanten op. Het kan heel snel weer beter gaan, maar het kan ook heel vervelend verder gaan. En bij mij ging het weer heel snel, godzijdank, beter. En dan geniet je nog meer van het aanwezig zijn bij de koers. Is dat zo? Ja, dat, want op het moment dat er iets misgaat en was je bang dat het dan niet meer goed zou komen? Nou, je bent natuurlijk altijd bang dat het niet meer goed komt. En je begint er aan je eigen lijf te twijfelen. Zeker als je... Ik had niet eens een huisarts bij wijze van spreken. Ja. Ik was nooit ziek. Ik had nooit griep zelfs. En dan komt het heel hard aan en dan duurt het eventjes voordat je alles op de rails hebt. Maar ja, als je dan in die sport zit, dan is dat toch weer geweldig. Want een week of 6, 7 na de hersenbloeding was ik alweer in Kalpen om 1,5 uur lang Tom Dumoulin te interviewen. Dus dan is sport ook wel helend, zeg maar. Helend en meer dan een afleiding? Meer dan een afleiding. De sportwereld is, ik zeg wel eens, een metafoor van het leven. Het is een soort goede tijden, slechte tijden bij elkaar. En ja, je ziet dan toch dat in de sport dat je met een hele hechte groep mensen werkt. Er is altijd wel wat aan de hand, maar uiteindelijk, ik heb zo ongelooflijk veel reacties uit de sport gehad. En ja, dat geeft een enorme steun ook. Ja, zeker als je de luxe hebt om je hele leven in de sport te mogen werken. Want dit is eigenlijk geen vak meer, hè? Dit is bijna hobbymatig. Nee joh, nog erger, dit is een verslaving. Verslaving? Dit is echt een verslaving. Ja. Ik moet er niet aan denken om de beurs in Amsterdam te moeten verslaan of in de Tweede Kamer of wat dan ook. Nee, gelukkig zit jij gewoon, gewoon lekker. Laat mij maar lekker met sporters praten, naar de Tour de France gaan. Of naar een WK voetbal of wat dan ook. Of naar een wedstrijd van Barcelona of Ajax. Veel leuker. Ja, wie kan dat niet durven zeggen? Zo is het ook. De trein komt hier aan. We zijn bijna aan het eind van het programma. Is dit de trein naar Emmen overigens? Nee, er moeten een paar mensen heel snel gaan opstappen dan. Gaat wel een tijdje duren geloof ik voordat hij in Emmen aankomt. We hadden de opgave. Waar is de bidon terecht te komen in Limburg? Et maintenant, où est le bidon? Ja, als je het weet, dan mag je het goede antwoord nu bij ons invoeren via de L1 Facebookpagina. En uit alle winnaars zullen wij dan het mooie Tour de Limbourg tenue verloten. Gisteren hadden we deze opgave en dit is in Sittard. En de winnaar is geworden Theo Lichteveld uit Blerik. Gefeliciteerd Theo, jij krijgt van ons dat shirt. En uit alle inzendingen over een week bij de laatste aflevering van Tour de Limbourg in Heerlen zullen we dan die prachtige fiets verloten. Morgen is het rustdag en inderdaad, Kim en Bas die hebben goed geluisterd naar het advies van de echte mannen in het peloton. Ja, rustdag. Er is nog een enorme verplaatsing vanavond hoor. Ja, dat klopt. Wacht even. Oh, dat is warm. We hebben van de renners geleerd, je moet hard fietsen, in ons geval hard werken, maar ook hard rusten. Ja. En laat nooit meer iemand zeggen dat het zwaar is om de Tour te volgen als je die gasten hier even ziet. Maar je mag een dagje rusten. Ja, maar dat is wel even dit moment. Maar ik denk dat Kim en Bas, die heeft echt wel zwaar hoor. Want het is een hectische toestand daar in de Tour de France. En ik geef het je te doen om iedere dag maar weer handtekening te krijgen van die renners. Dat is allemaal afgeschermd. Ik denk dat die ook afgebrand zijn na 3 weken. Ja, maar wat dan grappig is, ik heb wel eens oud wielrenners meegehad destijds in de equipes bij RTL. Teun van Vliet bijvoorbeeld, Breukers heb ik wel eens langs. Dan zie je dat die renners eigenlijk altijd zeggen van, kijk, wij als coureurs, ja, wij rijden heel makkelijk van A naar B, maar alle hectiek die jullie als journalisten hebben, dat is eigenlijk veel zwaarder. Ja, maar dat zien we, dat krijgen we ook helemaal niet mee, hè? Al het gedoe met controleurs, interviews die je niet krijgt, werk wat je moet doen.
net zo zwaar. Dus ik heb voor Kim en Bas buitengewoon veel respect. Bij deze. Vroeger was het nog leuk op de laatste rustdag bij TVM. Dat was nog de beroemde mosselparty. Daar ging het even los. Ja, nee. Maar die mosselparty die is er weer. Ik heb begrepen dat de vrienden van... Nee, Patrick Lefevre was ooit de eerste assistent van Kees Priem bij TVM. Dat weet niemand meer. Patrick Lefevre is nu de grote baas bij Quickstep. En doorgaans is er op de tweede rustdag een grote mosselparty bij Quickstep. Ik ben er vorig jaar zelf geweest. Kijk. Top. En ik ga het nu helaas overslaan. En ze moeten vanavond nog een dikke 200 kilometer rijden. Want de meeste ploegen zitten vanavond rond Grenoble. En dat is echt nog een stukje verder dan waar ze nu zijn. Maar Gert, met doorrijden kunnen we even morgen bij Lefevre aanschuiven. Een mosseltje. Oh, laten we dat doen. Laten we dat even doen. Dan gaan we eerst de ballen uitdelen voor ons eindspel. Dan stappen we daarna meteen op de trein richting Grenoble. Ga ik je vertellen waar de renners dus overmorgen dan naartoe gaan. Morgen dus die lang verwachte en ook nodige rustdag. We vertrekken dan in Le Puy-en-Velay, waar vandaag Bauke Mollema de snelste was. En we gaan dan naar Romains-sur-Isère over de heuvels met een vlak slot. En wij zullen dan reizen van Simpelveld hier naar Echt Zusteren op de plaats. Met onder andere oud-triatleet Bas Diederen en oud-renner John den Braber. Maar eerst, voor het einde, het spel. Et maintenant, le jeu de Der du Bol. Kijk, hij ligt hier en als jij het nou als eerste gooit, dan komt dat goed. Oh, wacht even. Dit is wel een hele goeie. Brentjes. De schaatsen, hè? Kom, wegketsen die bal. Wow. Hij ging er wel voor, Bart Brentjes. Maar Jaap Stalenburg wint deze aflevering vanuit Simpelveld. Overmorgen zijn we er weer. Morgen rustdag, dan vanuit Echt Zusteren. Tot dan. Tot dan. Au revoir, faites de beaux rêves et à demain. Bonne nuit. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier, Thermé 2000, Fred Rompelberg Bicycle Holidays, Keram, New Energy Systems en Fennings Wooncentrum.